Er komt heel iets minder publiek bij het keertsen en de plannen van de Club van Wieze Man wil daar verhoring in brengen. Het initiatief komt bij oud-keertsers zoals Gerrit en Johan Ockinga en Johannes Bransma bij. Nou, wij zijn, zoals het wist, puur liefhebbers van het keertsen. Wij vinden dat er bepaalde dingen net goed gaan. En daar hebben we dus ook ideeën voor onderdroegen. En dan hopen we dat het de keertserij ten goede komt. Er binnen over het generaal nevens de malje een peer zaken die duidelijk oorsmatten. De ranking fungeert net helemaal volgens ons. Dingen moeten sneller. Er zijn een aantal zaken, ballen op boven, orenkleurenbal, die zussen soms net, die het vrij simpel te realiseren binnen. Het is net wereldschokkend, maar we denken dat het een keertserij ten goede komt. Ik het inslaan met oors. Je kan wel even om de zijkant inslaan en een warming-up doen. En het gaat, de wedstrijd komt sneller tot het einde. Het keertseizoen begint dit hier op zo'n 20 april in Holwert, bij een partij voor eerste klassers. Morgen is de AV, de zogenaamde Algemene Ledenvergadering. Ja, ik hoop dat ze dat mooi nemen en dat ze er in ieder geval hoe nooit tegen gaan. En ze hoeven het net over om eerst te wezen. Maar ik vind wel, wij zijn gek maar keertsen. Wij hopen dat we hier een omzet met jou om die keertserij toch wel wat aantrekkelijker te maken.